start is gevallen. Paarden zijn weg en Tom de Corneville aan de binnenzijde is heel goed weg. Die gaat de leiding pakken. Op de tweede plaats ligt Sunsea of Careless. En aan de buitenzijde gaat naar voren Valetas. Valetas in de rode kleuren schuift op naar plaats 2 en gaat hard die bocht in. Op jacht naar de leider. En helemaal aan de buitenzijde gaat ook mee Reton de Jacques. Reton de Jacques. Die gaat door het derde spoor op dit moment. En zo gaan de paarden de bocht door. Deelnemers komen zo meteen in de rechte lijn voor de tribune. Daar heeft Tom de Corneville nog de leiding, maar dat gaat niet zo lang meer duren. Want aan de buitenzijde komt de Reton de Jacques met Robin Bakker. En die wil die leiding gaan overnemen. Reton de Jacques aan de buitenzijde, de grootverdiener in dit veld, komt naast de leider. En die leider wordt nu teruggenomen en dus gaat de 8 de leiding overnemen. Reton de Jacques met nog 2 rollen te gaan. Daarachter Tom de Corneville, dan Sunsea of Careless. Vierde is Valadas. De 5e plek de favoriet, Tom de Sagier. Dat vindt hij leuk, lekker buitenom. En daarachter aan de relingzijde loopt Ken Mos op plaats 6. Dan Kart Starbas en een paar lengte achterstand voor John Dekker met Tierra Brazil. Zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. Met Reton de Jacques, de enige die hem aardig kan volgen, is op dit moment Tom de Corneville. En daarachter op plaats 3 volgt Sunsea of Careless. Daarachter op plaats 4 is het Valetas. En aan de buitenzijde werkt zich naar voren Tom de Sagier. Die komt inmiddels uit op plaats 5. Tom de Sagier is op weg naar plaats 4. Gaat zometeen ook naar Valetas komen. Doet hij op dit moment en zo gaan de paarden op weg naar de linkerbocht. Reton de Jacques voor Tom de Corneville. Daarachter Sunsea of Careless. Nummer 9 galop. Tierra Brazil is eruit en zo gaan de paarden door de linkerbocht. Veldje schuift wat in elkaar, maar die leider ligt er nog altijd een ruime lengte voor. Reton de Jacques. Daarachter op de tweede plaats Tom de Corneville. De eerste paard aan de buitenzijde is Tom de Sagier. Daarachter aan de relingzijde ligt Sunsea of Careless. Daarachter gaat ook in het tweede spoor mee naar voren. Kart Starbas. En zo komen de paarden weer in de rechte lijn. Ga zo meteen nog 1 ronde afleggen. En dan zit het sportieve seizoen 2014 erop. En komt 2015 er al heel snel weer aan. Op 2 januari hier in Wolvenga. Tom de Sagier aan de buitenzijde komt nu schuin naast de leider. En gaat hem zo meteen ook aanpakken. Nico Danens pakt het zweepje erbij. Maakt zijn paard wakker. En ligt er nu helemaal naast. 900 meter te gaan nog. Reton de Jacques aan de buitenzijde daarnaast. Tom de Sagier. Valt een gaatje naar Sunsea of Careless. Maar die zet de tanden op elkaar. Loopt dan dit weer dicht. En daarachter op de 4e plaats is het Tom de Corneville. Dan daarachter. Kart Starbas, daarachter aan de relingzijde, volgt dan Ruud Pols met de nummer 3. En dat is Kemos. En zo zijn de paarden weer in de rechte lijn overzijde. Tom de Sagier blijft aandringen, maar is er nog steeds niet voorbij. Reton de Jacques aan de binnenkant, daarnaast Tom de Sagier. Daarachter is het Sunsea of Careless. En door het buitenste spoor komt nu de aanval van Valadas. Leiding wordt nu ook overgenomen door Tom de Sagier. Heeft dat moeite gekost, maar precies voor de bocht is hij er 3/4 langs. Eigenlijk zou het mooi zijn als hij er helemaal langs was, maar dat is niet gelukt. Want het voorbeentje aan de binnenzijde komt weer terug van Reton de Jacques. En zo zijn ze halverwege de laatste bocht. Het is Tom de Sagier. Dan Reton de Jacques. Nu is hij er helemaal voorbij. Aan de buitenzijde Valetas. Daar komt ook aan de buitenzijde Kart Starbas nog een keer aan. Het is nog niet beslist als ze in de laatste rechte lijn zijn. Maar Tom de Sagier heeft 1,5-2 lengte voorsprong. Sunsea of Careless nu in de achtervolging. Helemaal aan de buitenzijde komt Valetas. Het is nog steeds Tom de Sagier. Maar de voorsprong is weg. Daar komt Valetas aan de buitenzijde. Valetas pakt het neusje. En Valetas wint het met een neusje. 2e, Kart Starbas. En plaats 3, Sunsea of Careless.